En hier kom hulle op die veld gestap. Zoals deze span wat vooruit loop. En Oakdale af. Zoals aan die zijkant van het veld, Oakdale in de noordkant van het veld. Hier is hy, dames en heren, die een waarvan ons gewag het. En die trekkers in die span. Vir Hoër Landbouskool Oakdale die 65, op nummer 1 Adrian Conradi, op nummer 2 Neil de Kok, op nummer 3 is dit Nico Geldenhuis, op nummer 4 Paulus Jansen van Rensburg, op nummer 5 Daniel Kriel, op nummer 6 Pieter Potgieter, nummer 7 Gustaf Schutte en nummer 8 Nick van Zyl. En dan vir HTS Trostdui is dit op nummer 1 Kobus de Wet, op nummer 2 achterom Thomas Gaugler, dan op nummer 3 William Swiggers, op nummer 4 Vian van Zyl, nummer 5 Janko van Zyl, op nummer 6 François Keizer, op nummer 7 Jacob Visser en die anker op nummer 8 Brendan de Beer. Voor de gesokte titel, wie gaan die kampioen is vandaag van die 65 kilogram aandeel. Sy trekker meneer Derek Smit, wat hierdie trekker vir ons aanwaar. Gereed, hou styf, nie trek nie, ook nie los nie, alright? Dan op die touw, aan die touw. Yes, come on, en dan mag weer gereed, en afslaan. Doelstel van een mekaar belangrijke strategie. Doelstel. Ja, proberen met de touw. En weer staan de stap. Namens de ondervinding wat nu hier op de op. En dan gaan we de 3 achter de gaan ons eigenlijk zakken de score. Absolute inspanning. Spanning weer snel. En weer die. Weer baie sterk inspanning. Wie gaan die kampioen wees?
Hier is het